dat hey, ophoudt. Ga, vriend. Ik wil blijven. Forever. Who and wants ever. To live? Forever. Ik zit hier met Najib Amhali en Jandino Aspiraat. In het kader van hun gezamenlijke optreden in de Kuip. Ik ga ze een aantal dilemma's voorleggen. Dat gaat zowel over hun beroep als ook over persoonlijke zaken. Het eerste is solo of samen? Samen. Solo. Samen kan altijd. Solo kan altijd. Maar moest je wennen om een podium en de grappen te gaan delen met iemand? Nee, want het is voor mij een soort van rust. Want hij praat heel veel, dus layback is het voor mij. Hij doet het woord. Wacht even. Ja, je maakt nu een grap, maar denk je dan niet van waarom verkoop ik niet meer eentje dit stadion uit? Laat me niet uitpraten. Dus daarom dacht ik, waarom verkoop ik niet meer eentje dit stadion? Maar ik ben een gunner. Ik zeg, joh, kom even shinen. Want zo ben ik. S'avonds als hij in bed ligt, dan huilt hij. En dat hij, ik wou dat ik jou was. Weet niet, ik zie geen concurrentie. Net wat hij zegt, hij heeft hele andere grappen. Weet je, veel slechter. En dan, ja, weet je, dan kom ik en dan paf, lachen. Hans Theo of Theo Maassen? Theo Maassen. Ja, Theo Maassen. Humberto Tan of Dionne Staks? Dionne, hartstikke leuk. Ik ken Dionne niet zo goed. Ik ga toch voor Humberto. Oh, Dionne. Lekker. Je gaat een show in Madison Square Garden, helemaal uitverkocht, ga je spelen. Het offer is dat je kinderen een jaar lang niet mag zien. Het is maar een jaar, hè? Ja. Het is maar een jaar. Fuck it. Nee, man. Ik heb een hele tour net afgezegd omdat ik gewoon nooit meer thuis was. Ik bracht hem naar school, naar de verkeerde school. Ik wist niet welke school hij zat. Nee, maar serieus. Hij zegt, nee papa, het moet daar. Ik zeg, de bakje moet hier. Nee papa, je weet het niet. Ik denk, nee inderdaad, ik weet het niet. Ik was alleen maar aan het werk. Ik ben heel veel met mijn kinderen. Ik zie ze super vaak. 3 keer in de week. En dat is genoeg. Kom, we gaan naar binnen. Het is koud. Ik denk, wanneer gaat hij het zeggen? Iedereen mag altijd met je op de foto. Of je moet telkens, als je boodschappen betaalt, een mop vertellen. Ik heb geen moeite dat mensen met mij op de foto gaan. Mits ze normaal doen en niet denken dat ik... Rijman ben. Ja, dat had jij vorige keer bij de Hazesconcerten. Vertel. Ik ben een fucking interview geworden. Iemand komt op me aflopen. Hazesconcert. Hey, Rijman, ik vind je hartstikke goed. Ik zeg, wat? Rijman! Ik zeg, wie ben ik? Rijman, jij bent de beste Marokkaan van heel Nederland. Leuk dat hij wist dat je Marokkaan was. Grappen over terreur of een apolitiek programma? Nee, ik vind gewoon dat je grappen moet maken, mits je anderen niet pijn doet. Je doet altijd iemand pijn. Als je het over dikke mensen hebt, dan is die beledigd. Willen ze weten, kan je mensen pijn doen. Dat zijn van die comedies die maken. Willen ze weten, doen ze, dan is het niet meer de grap, maar dan is het... Maar die moeten dood. Die moeten kapot. Volgende. Eeuwig leven of eeuwig herinnerd worden. Zou je voor altijd willen leven? Ja, man. Weet je tegen iemand kan zeggen, ja, maar jij gaat dood. Is toch heerlijk? Dat je eeuwig leeft. Ja, maar echt eeuwig, hè? Eeuwig, ze schieten, maar je gaat niet dood. Hoe mooi is dat? Ja, maar bro, maar iedereen om je heen, ik ben er dan ook niet meer, hè? Dan doe ik het alleen, vriend. Bring it on. Nou, dit was het. Dit was onze rubriek Nu.nl. Kijk allemaal bij de volgende aflevering van Nu.nl. Dan gaan we het hebben over aanbijen. Ook, daar heeft hij heel veel last van. Wij hebben een paar trucs voor jullie. En die gaan we de volgende keer even uitleggen. We laten nu even zien wat je de volgende keer kunnen verwachten. Tot dan. Even zien.